Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we beelden zien van, of echte reportages al eerst zien die uitgestuurd binnen tussen 1964 en 2004 in het programma van het Gewest. Dat Gewest wat doe op televisie weer, nationale televisie. Die brengen we nou bij hem op de regionale televisie. En dan showen we dus een keer weer waarom. Dat doen we in het zelfskip van Johan van der Zee, die het jarenlang makker geweest had van die Friese items. Maar moeilijk wordt te zeggen onderwerpen. Wij nemen het altijd onderwerpen. Onderwerpen, oké. Zeker repo. Repo's, ja. En cues, van gewoon begin maar. Ja. Nou, we zullen het zien uit 1971. Dat was een bijzonder jaar, want toen bestierde Rono 24 jaar. Nou, toen wist dus vanzelf alles van de Rono. Ja, ik ga er voor jou weer werken. Ja. Dus, De regionale omroep Noord en Oost. Ja. Dat weer een soort collegialiteit van zo'n programma meid zien? Nou, ja, maar er waren dus twee, de ROZ bestier ik. En we hadden besloten dat we ze beide lang omtekenen, Jasper. Vreselijk lang, ja. Heel lang, ja. Maar ik nog een live interview. Dus aansluitend aan de reportage weer een live interview in de studio in Greens. En later in de studio in Maastricht. Maastricht is door misleren, want het hoofdbeeld, dat kun je het beeld al. Dat kon je doen nog, door weer gewoon een man van de NOS Techniek. En die zei, ik vind het beeld net goed, nou dit wordt net uitgestuurd. Nee. En dan werd het net uitgestuurd. Nee. En het mooie is dat in dit programma heb ik een gesprek met Jan Dedders. Jan Dedders is een legendarische technicus bij de Rono. Ja. En die had echt een keer proberen om wat te verbieden. Ja. Verder schuren hier een liedskreun over Hugo de Bourbon Parma. Die doen maar Irene trouwens zo en dat die hier er ogen neemt. En dat zo'n afwissel van de Wal, aflenen Dijkstra, ik weet niet meer. Zo dat leertjesjongen en Jan Dennis die weigeren deze majesteitsschennis uit te sturen, op te nemen. Ja. En dan hebben we bij Jan Klomsman, die weer door de baas van de Rono, hebben we best en zei, nou hebben we een probleem. Ja. En die had een opdracht om het toch op te nemen, dus dat had wel iets doen. Ja, want letter hebben we het nou eens gewoon. Wie een collega van mij, Martin van Kammer, die hier een onderwerp maken over een protestmanifestatie. En die raap een Johnson moordenaar. En dat wil Jan Derns dus ik net monteren en net uitsturen. Nee. En dat had ik een hulde trelitwest, zeg ik maar zeggen. Een man die trouwens ik wil heel lang al bij de Rono ziet. En die werd ik eerd in dit deeltje van het programma. Ja. Wij hadden hier nog voor het eerst dat we erin monteren in een reportage van hem, omdat al het is al en het gaat al heel hetzelfde namelijk. Ja. Dus wij showen met name naar de Friese zaak. Nou, dat weer dan helemaal die collega's natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Heinze Bakker, Klaas Wielinga, zo weer in Jetke. Ja, Klaas Wielinga, die heb ik met me. Ja, die had bij u zo'n bandprogramma, een jongerenprogramma, maar die werken daar nu nog net. Die werken daar letter en Heinze en nou, die Heinze verstelt zich wel. Ja, en Leo Pietersen, zo van die hier een onderzoek die in oren. Ja. Zit er een cent? Nee, 24 hier Rono in 1971. Een dergelijk regionaal Drents verjaardagsgebruik ligt natuurlijk wel een beetje voor de hand op een feest dat gehouden wordt ter ere van het 25-jarig bestaan van de regionale omroep Noord en Oost. De receptie was voorafgegaan door een openbare zitting van de Rono-programmaraad, waarvan voorzitter Dr. K. van Dijk met 3 wensen kwam. Het optrekken van de honoraria van de losse Rono-medewerkers naar het Hilversums niveau, verplaatsing van de zendtijd in verband met concurrentie van de televisie en een bescheiden begin met het maken van regionale televisie. Op de receptie huldigde de heer Schutenhelm onder andere programmatechnicus Jan Deddens, 25 jaar in Rono-dienst. Meneer Deddens, ik wil u huldigen te midden van al degenen die de Rono een warm hart toedragen. Een werkelijk warm hart toedragen. Ik wil heel in het bijzonder ook uw vrouw bedanken. Uw vrouw die in de tijd voor ons, in het nachtelijk, dat heb ik gelezen in dat boek, in het nachtelijk uur, u overeind hield met koffie drinken. En ook dat gedaan heeft in de tijd dat u thuis op een zolder de schakeling maakte. Allemaal gratis voor de Rono. Ik wil haar heel hartelijk bedanken. En mag ik beginnen met haar deze bloemenhulde te overhandigen. Luisteraars, goedenavond. Hier is de NOS met een programma van de Rono, de regionale omroep Noord en Oost. Goedenavond, Valk. Het komende half uur kun je luisteren naar een Drents programma. Goedenavond, luisteraars. Overijssels programma, 240ste aflevering. Goedenavond, u. In deze groene groetzend besteden we vanavond aandacht aan verschillende onderwerpen. Goedenavond, luisteraars in Gelderland. In deze uitsturing krijg je een uitwaardig verslag van de hearing die in Ljouwert houden is door de bijzondere Kamercommissie Frieske Taalpolitiek.
Ja, ik heb dus dan die 35, dan heb ik die 7 erbij gerekend. Oké. Dus dat kunnen we wel hebben. Daarin gaan en wel op deze manier worden iedere avond Rono-programma's aangekondigd die hoofdzakelijk in Noord- en Oost-Nederland te beluisteren zijn. De Rono met het hoofdkwartier in Groningen bestrijkt 5 provincies, van Groningen tot en met Gelderland. Hiervoor zijn iedere dag tientallen vaste en losse medewerkers op pad om nieuws, informatie, muziek en ontspanning in dialect en in het Nederlands in de ether te brengen. Wij hebben literatuurdocent en dan in 2 betekenissen van het woord. Een docent voor moderne literatuur en een moderne docent voor literatuur. En we hebben 2 redenen om dat graag te willen, namelijk de voornaamste reden is wel dat het Hollands is voor mij als Fries een vreemde taal. Laatste woorden, vreemde taal. Het Hollands is voor mij een zeer bekende vreemde taal. Literatuurspecialist. Dan 659. Om 6:30 kunt u in het Fries programma een uitgebreide reportage beluisteren over de hearing die vandaag in Leeuwarden werd gehouden door de bijzondere Tweede Kamercommissie voor de Friese taalpolitiek. Een en ander had betrekking op het rapport dat een paar maanden geleden is uitgebracht. En dan nu nieuws uit Groningen. De strijd staat niet stil, zei Vreemers vanmiddag op een bijeenkomst van een groot aantal actiecomité's. Hij gaf te kennen dat deze actiecomité's als eerste mee in zee zullen gaan als de plannen van het NVV voor een 24-uur staking in het noorden in verband met de sluiting van de strookkartonfabriek Erika zouden doorgaan. In het zuidoosten van de provincie meegedeeld dat aan een reorganisatie van de bestaande gemeentelijke indeling niet kan worden ontkomen. Voor de gemeenten Doorn, Maarn, Leersum en Amerongen moet rekening worden gehouden met het streekplan Utrechtse Heuvelrug. Voor deze gemeenten kan niet aan een sterke aangroei worden gedacht. Een bijeenkomst ter gelegenheid van de 35.000ste cursist aan uw school. Tot slot, Ermelo. PNW hebben een vlammende protestbrief geschreven naar aanleiding van het voornemen van Staatsbosbeheer om de pas op woning in de Annastraat. De bewoner, wiens naam nog niet bekend is gewond naar het academisch ziekenhuis overgebracht. Vermoedelijk is de brand die de woonkamer verwoestte ontstaan door het ontploffen van een De verleiding zou heel erg groot zijn om uit dit bijzonder aardige werk van Jan van Reenen over die Rottweilers meer te citeren. Maar ja, de tijd laat dat helaas niet toe. Ik moet het hierbij laten. Ik mag u nog een prettige donderdagavond toewensen en weer afscheid van u nemen tot de volgende week. Ja, meneer Brouwer, dat is dan het einde van de 1315e uitzending die u voor de Rono heeft gezorgd. Ja. Mag ik u vragen, zijn de omstandigheden waaronder deze uitzending de lucht in ging nu erg veel anders dan die eerste uitzending? U heeft mij verteld op 18 augustus 1945. Ik moet u zeggen dat we toen wel in dezelfde ruimte zaten, maar dat die ruimte uiteraard heel anders was ingericht. Daar in de hoek ergens zat een kleine kast waar meneer Stappershoef in verborgen zat met zijn apparatuur. Bovendien was het dus zo dat er maar 1 studioruimte was in die periode. En de uitzendingen vonden toen plaats op zaterdagmiddag. En dan constateerde hier ook in dezezelfde ruimte het orkestje van Jopie Beerta. Ik weet niet of die naam iets zegt. En dat moest allemaal in dezelfde ruimte gebeuren. Dus het gebeurde meer dan eens dat er eerst geconstateerd werd dat ik daar dan bij zat. Dat was geen enkel probleem uiteraard voor mij. Maar dan kwam ik aan het woord en dan deden de muzici niets anders dan mij aan het lachen maken of mij volkomen van de koop proberen te maken. Dat heeft wel eens tot hele merkwaardige incidenten aanleiding gegeven. Ron is ontstaan uit een omroep die daarvoor al was van het Militair Commissariaat. De OPMC, Omroep Provinciaal Militair Commissariaat, die al vanaf mei 1945 heeft gefunctioneerd. En daar was u ook bij betrokken? Daar was ik bij betrokken, zei het dan dat ik pas in juni daarbij ben gekomen. Deze omroep is opgezet door Gijs Stappershoef, Ton Lutz en A. Marja, de dichter. En die hebben dat opgezet onder de sectie voorlichting militair gezag. En zo is het begonnen. En waarom zijn die mensen daarmee begonnen? Dat was eigenlijk uit verschillende motieven. Om een omroep te hebben, om voorlichting te geven. En ook, dat was dus de functie eigenlijk van Lutz en Marja, om de kunstenaars die hier waren het forum van de microfoon te geven. We vonden zoveel hier in het noorden, vinden het nog wel eens een beetje, dat iemand die in Amsterdam woont bijvoorbeeld veel meer de kans krijgt om voor een omroep op te treden als iemand van dezelfde kwaliteit die in de periferie woont. En waren de mogelijkheden aanwezig om dat te doen? De mogelijkheden waren toevallig aanwezig, omdat Max Blok-Zeil op Dolle Dinsdag naar Groningen was gevlucht, hier nog 1 brandende kwestie heeft weggesproken en zijn microfoon toen hier heeft achtergelaten, dat was een begin. Er was een versterker van de berichtendienst Nederlandse Omroep, dat was het, zeg maar het ANP uit de oorlogstijd, als het ANP dan maar niet beledigd is. Dan was er een
ruimte van de luchtbeschermingsdienst waar een aansluiting was op het radiodistributienet om te kunnen zeggen dat er luchtalarm was. En dit waren de elementen om een omroep te beginnen. Alles gebeurde live, alle stukken uit de studio en uit de spreekzaal. En verder dus van de platen af, die eventueel door Hilversum opgenomen werden. Want er werden wel platen door Hilversum opgenomen, maar niet door onszelf. En dan de muziek waren ook doodgewone fabrieksplaten. En we hadden gewone grammofoonmachientjes zoals iedereen thuis had. De radio was het grote communicatiemiddel. En men had dus ook veel regionale communicatie nodig. Er was daarnaast een grote nieuwshangen. Daarbij kreeg je de kans voor de artiesten en de kunstenaar in eigen regio. En toch ook de nieuwsgaring en het bespreken van onderwerpen die voor de eigen regio van belang waren. Hoewel die in die tijd natuurlijk zich in de eerste instantie vooral richten op welke brug is weer open, welke weg kun je weer rijden, welk kanaal is weer bevaarbaar. Dat was natuurlijk op dat moment ook heel belangrijk. Wij hadden 1 keer een opname bij het Pikmeer in Grauw. En toen waren daar 2 wagens uit Hilversum, 1 voor de Wereldomroep en 1 voor de VARA. En die moesten van Scootjeziel een opname maken. En wij maakten opname met een gewijzigde oude legerzet. Daar maakten wij opname mee, zo'n 20 minuten. En Hilversum, dat was gewoon pech natuurlijk. Hè. Die hadden hele moderne zenders enzovoorts, maar die konden niets op de band krijgen. Het was gewoon pech hebben van die jongens, daar kon je ook niks aan doen. Maar toen ik dus zei dat ze wel iets van me konden lenen, toen waren die jongens gewoon spenijdig. Hè. Wij gaven een uitzending waar je nu niet meer naar zou luisteren. Mensen die 1 uur, 1,5 uur achter elkaar praten, bijvoorbeeld over hun ervaringen in Londen. We hebben eens een keer Sjoerd de Vrij ontmoet. Die was reporter geweest van de BBC in Londen tijdens de oorlog. Hij komt bij ons voor de microfoon, praat 1 uur lang en uit allerlei telefoontjes en dingen merkten wij dat de mensen dat bijzonder op prijs hebben gesteld om eens een uitgebreid verhaal te horen hoe het daar was. Daar had u de zendtijd voor om dat te doen? Mag een beetje ondeugend zeggen, die namen we. Dit is het gebouw van waaruit de regionale omroep Noord en Oost al die 25 jaar heeft uitgezonden. Het is de Prinsenhof, gelegen in het alleroudste deel van de stad. Hier is het in 1945 in een kleine ruimte begonnen. Sedertdien heeft het apparaat zich gaandeweg uitgebreid. En sinds enkele jaren heeft de RONO, die nu 35 vaste programmamedewerkers in 5 provincies stelt, de beschikking over het gehele gebouw. Op dit moment wordt de Prinsenhof verbouwd en in zijn geheel voor de radio ingericht. U kunt nu luisteren naar een Groninger programma. Journalistenforum onder leiding van Max van Gijn. Goedenavond, dames en heren. Het forum dat heeft hedenavond als gasten professor Brinkhorst, statenlid van D66, de heer Hangebroek, oud-griffier van de Staten. En het bestaat uit de heren Kremer van het Vrije Volk, de heer Peerbolte van het Algemeen Dagblad, de heer De Haan van Trouw en mijzelf als voorzitter. Het onderwerp van vanavond is de werkwijze van het provinciaal bestuur. Professor Brinkhorst heeft daarover zeer bepaalde ideeën. Daarom wilde ik hem vragen om de discussie te openen. Dank u wel, meneer Van Gijn. We willen in het journalistenforum proberen om de bewoners van de provincie duidelijk te maken welke problemen er in het eigen gewest liggen. Dat proberen we dan te doen door een alternatief in het programma te stellen. Daarom heet het ook pro en contra. 2 gasten zitten erin. 1 die is ergens voor en de andere is ergens tegen. Laten we het zo maar uitdrukken. Er doen verder een aantal journalisten in mee die dan proberen om lastige vragen te stellen. Nee, dan wordt het te veel D66. Laten we het algemeen houden. Ik wil eventjes de heer Peerbolte. Die nog niet aan het woord is, vragen. Is het bezwaar van zo'n discussie niet dat het eigenlijk pas leuk begint te worden als de 20 minuten voorbij zijn? Dat zagen we ook vanavond. Ja, we hebben het ook wel eens anders gedaan. We hebben het wel eens van tevoren opgenomen. Dan kreeg je inderdaad de mogelijkheid om erin te monteren, het eerste stuk weg te laten en dat door tekst te vervangen bijvoorbeeld. Dit programma is live, begrijp ik? Ja, dit programma is live. Dat heeft toch ook wel het voordeel dat degenen die er aan meedoen veel meer betrokken raken bij de hele situatie en bij het contact met de luisteraar. Dan kun je dus duidelijk merken dat men veel gemotiveerder eigenlijk spreekt en niet erop rekent, nou als ik nog even zeur, dan knippen ze er wel uit. Graag meneer Van Gijn, voor zover het mij mogelijk is. Ik
U hebt terecht gezegd dat ik oud-griffier van de Staten ben en het is zo oud dat ik... nou, zo oud bent u niet. ...de gelegenheid niet gehad heb om in de praktijk de werkzaamheid van de partij van professor Brinkhorst persoonlijk mee te maken. Laatste vraag, meneer Beukema. Wat zijn in het algemeen uw motieven, uw drijfveren bij het opzetten van het Totaal Groninger programma? Dat is niet zo eenvoudig. Dat is nog niet de omroepwet natuurlijk. Daar kun je in de praktijk nauwelijks mee werken met droge artikelen in de wet. Wat het is, dat is in de eerste plaats misschien wel je eigen belangstelling. Het feit dat je op een bepaald probleem stuit en dan ook echt het naadje van de kous wilt weten. En dat geef je dan door aan je luisteraar. Ik geloof dat dat wel het essentiële is. Het Fries-programma heeft een eigen studio in de Prinsentuin in Leeuwarden. Ja, geluid. Daar is men bezig met de opname van een hoorspel. Ja. Regel maar weg. Ja. En kom er maar in, ja. Wist nog goed het begonnen is. Tussen u's woord zitten? Ja, tussen u's. Het begin of het eind, wat bedoelst je? Maakt het verschil? Ik zei... Dag. Is nou hoesta? Ja, even stop. Even stop, Diederik. Ja, even een moment, ik onderbrek je hem even. Ik onderbrek je hem even. Klaas, dat... Dat weer wat net op mij aankwam als een reactie op die vraag die is niet hoesta. Ja? Ja? Ja. Dan pik ik even op bij... ik zei... Ja? Ik zei. Ik jou hem wel teken. Ja? Ik zei... Dag. Is nou hoesta? Wij zijn dus het enigste regionale programma binnen de RONO... wat dagelijks in de lucht is, met uitzondering dan van de zondag. En dat geeft natuurlijk ook de mogelijkheid om met name aan die communicatie... en aan die informatieve taak die ons aan toebedeeld is... meer aandacht te schenken. Omdat je er gewoon elke dag kunt zijn. Wat vindt u belangrijk? Als u mij vraagt wat vindt u belangrijker... ik neem aan dat dat de strekking van uw vraag is... die culturele taak of die communicatieve taak. Ze zijn allebei belangrijk. U moet maar niet vergen op een antwoord op de vraag wat belangrijker is... ik denk dat de nadruk, ik denk niet, ik weet dat wel zeker... in onze programma's valt op de communicatie, op de informatie. Dat domweg ook natuurlijk omdat je niet elke avond een cultureel programma in die zin kunt brengen. En je moet wel elke dag, dat is onze opzet in ieder geval, je actualiteiten brengen. En kunt u dat met voorbeelden naar voren brengen? Ja, misschien is het makkelijkste om dat met voorbeelden te staven... door even een klein overzicht te geven van wat wij doen. We hebben dus 6 avonden in de week een uitzending. En elke uitzending heeft zijn eigen tint. Als je bijvoorbeeld neemt de donderdagavond, dat is de avond van de... vaste rubrieken zou je kunnen zeggen. De economie, de sociale problemen in dit gewest en de milieuverontreiniging. Al dat soort dingen komen op de donderdagavond. Meestal geënt, voor zover het mogelijk is, op de actualiteit aan de orde. Trok van je het? Lekker zo's. Hoe lang werken ze er al? 2 jaar ongeveer. Zal lang al wel. Wist dat net? Dan krijg je de tel wel eens kwijt. De voertaal in onze programma's is, dat is de uitgangsstelling, Fries. Dat kun je niet voor 100% waarmaken natuurlijk. Er zijn gewoon een aantal mensen in Friesland die de Friese taal niet spreken. Die mensen moeten natuurlijk, als ze wat te zeggen hebben, wel de kans krijgen. En die krijgen ze bij ons dan ook wel degelijk. Het nu volgende programma komt uit Gelderland. De afstanden tot Groningen zijn voor ons erg makkelijk, want er komen niet zo veel. Maar de afstanden tot Gelderland die zijn wel erg groot. We opereren dus hier vanuit Enschede. Dat geeft dus bepaalde consequenties. Als ik even getallen te noemen, bijvoorbeeld Gerritsen, onze reporter, die rijdt dacht ik wel zo'n 65.000 per jaar, zelfs zo'n dikke 40.000. Dat betekent dat we heel wat tussen de wielen zitten. Voor een reportage naar Zaltbommel, dan ben je zo'n 300 kilometer kwijt. Meneer de Boer met Gerritsen van de regionale omroep Noord en Oost. Meneer de Boer, ik heb hier een uitnodiging voor me liggen... voor een bijeenkomst ter gelegenheid van de 25.000ste cursist aan uw school. Ik moet zeggen, daar hebben wij in principe wel belangstelling voor... maar dan willen we graag weten wat er gaat gebeuren. Wim Gerritsen, verslaggever van het Gelders-programma... van de regionale omroep Noord en Oost... telefoneert met een mogelijke kandidaat... voor de actualiteitenuitzending van die avond. Nou, ik moet u zeggen, het lijkt niet zo gek. Ik spreek dit met u af dat ik zorg tegen 1 uur of 1 bij uw school te zijn. Zo, meneer de Boer, wat gaat er nou precies gebeuren vanmiddag?
Staat de redenvoering op papier? Ja, de redenvoering staat op papier. Van allemaal? Ja. Meneer Gerrits, hebt u al enig idee hoe het programma er gaat uitzien dat u vanmiddag hier gaat maken? Ja, ik heb het net even met de directeur doorgenomen. Er zijn dus een paar inleidingen die gehouden worden. Daar wou ik er dus wat flitsjes van nemen. Ja. Hoe lang mag het worden? Nou, pakweg 2,5 minuten, ongeveer 2,5, 3 minuten. Zo is de 25.000ste cursist een uiting van de verbreding van de landbouwschool tot groene school. Van scholen van voorbereiding op het boeren- en tuindersberoep tot scholen voor mensen met belangstelling voor de natuur en werk in de buitenlucht. Ja. Moet je de behoefte wel een beetje optrekken, hè? De behoefte is nogal vrij zacht, dan moet je wel een beetje optrekken. Ja, die trekt er wel in, oké. Dat is 10 seconden en moet je even een klein stukje eruit, hè? Ja, oké. Stel daar gerijn. Waar per jaar zo'n 2500 cursisten het onderwijs gedurende een week volgen, volgens voorzitter Bakker bijzonder goed. De technische scholing in de landbouw blijft bestaan. Er vloeit ontzettend veel personeel af en de trekker en de werktuigen zullen dit op moeten vangen. Hoe lang was hij? 2,35. De vraag, luistert u wel eens naar de Rono-uitzendingen, kreeg als antwoord 53% nee en 47% ja. Met andere woorden, 47% van de Friezen van 12 jaar en ouder luistert wel eens naar de uitzendingen van de Rono. Om dit nu wat toe te spitsen hebben we ook gevraagd hoeveel mensen de laatste 2 weken hadden geluisterd. En dat was 20%. 20% had dus de laatste 2 weken 1 of meer avonden naar het programma van de Rono geluisterd. Wat voor mensen zijn dat die naar dat Rono-programma luisteren? Ja, misschien kan ik u het best een aantal categorieën noemen. Wat de seksen betreft, mannen luisteren meer dan vrouwen. Wat de leeftijd betreft moeten we de luisteraars van de Rono vooral zoeken onder de oudere leeftijdsgroepen. Ouderen luisteren meer dan jongeren. Dan wat de beroepen betreft zijn het vooral de boeren die het meest luisteren en de groep leidinggevenden en welgestelden het minst. De opleiding zijn het de mensen met de laagst genoten opleiding, lagere school en VGLO. De politieke partijen, de CHU'ers luisteren het meest, de VVD'ers het minst. En tenslotte er luisteren meer plattelanders naar de Rono dan stedelingen. Ons af hier de patten die wij aardig vonden in het programma dat van Gewest dat Gewest dit jongetje in 21 uitstuurde over de Rono. Ja, dan krijg je een kriebeltje hè, van oh, dat weer mooi. Ja, ja dat vind ik een soort net mooi ding. We hadden er heel wat conflicten over. Maar, dat komt omdat er te volle mensen wat zitten hier gewoon over die programma's uitzenden. Ja, en rivaliteit en achterdocht en nou ja. Bij dat jubileum had zelfs een apart feestje van mensen geweest die ruzie in, maar de leerling van de Rono van Doe. Lolle Nauta onderhoor. Nou, dat zou nou nog wel kennen. Dat is, alles de Rono besteedt net. Nee, oké, maar binnen de omroep ga je dit soort dingen wel vaker. Maar dat merken de meesten nooit. Hè? Nee, dat deed mij nooit merken. Nee. We gaan na een week verder met het programma Gewest Friesland, wat reportages over de programma van Gewest tot Gewest zat die van de nationale televisie in. Dan.